Hallo iedereen, welkom bij een nieuwe video op mijn kanaal. Vandaag ga ik weer het tweede deel van de serie Ark Survival Evolved op een PvP server spelen. Een video daarover maken. Dus ik hoop dat jullie hem leuk gaan vinden. Ik ga eventjes mijn spullen pakken. En pijlen en zo. Waarom heeft alles hier schade? Mijn deur. Oei, mijn deur is ook kapot. Wacht, dan moet ik die even repareren. Dan moet ik even alles repareren. Ja, maar daarvoor heb ik meer riet nodig. Ik ga even wat riet hakken en dan zien jullie mij weer terug. Hallo, hier ben ik dan weer. Ik heb een beetje riet en ook wat extra vezels verzameld. En ik ben ondertussen ook een level omhoog. Ik denk movement speed. Of bewegingssnelheid in het Nederlands. Dat ik dat erbij ga doen. En zit nu, ja, ga ik nu het huisje een beetje repareren. Maar ik denk eigenlijk dat niet beschadigd is door een speler, maar gewoon door een dino. Omdat er is hier niks kapot in mijn huis. Mijn vijzel en stamper staat hier nog. Dus ja. Eventjes alles repareren. Ja, die vijzel en stamper in dat bed, ja, dat maakt niet zoveel uit dat ik dat repareer. Oké, alles is nu gerepareerd. Dan is het nu tijd om vlees te gaan verzamelen en een kampvuur te maken. Echt kampvuur maken, dat kan ik wel als eerste wel doen. Dan ga ik het klein beetje vlees dat ik nog over heb, ja, gewoon koken. Want ik was daar in de vorige aflevering vergeten te doen, maar als je vlees kookt, dan duurt het langer eer dat rot wordt. Tien hout is wel genoeg, denk ik, om dat vlees te koken. Ga ik nu een beetje vlees verzamelen. Jullie zien mij terug als ik een prooi heb gevonden. Ja, ik heb hier een Dilophosaurus gevonden. Maar ik kom er nu achter dat ik geen bola's en speer meer over heb. Dus ik moet dat even doen met mijn boog. En voilà. Maar ik ga hem weer hakken met de pijl. Omdat dan krijg je meer leer. En leer is handiger dan vlees. Want als je echt eten wilt, kan je ook gewoon besjes eten ofzo. Oh nee, daar loopt een raptor. Wacht, ik ga even een paar bola's maken. Dan zien jullie mij terug als ik de raptor ga proberen te doden. Hallo iedereen, hier ben ik dan weer. Ik heb een paar bola's gemaakt en de overbodige spullen opgeborgen. Dus nu gaan we proberen die raptor te doden. Want anders kan die later nog een gevaar vormen. Oké, hij is gebolaat. Oké, wacht. Die Dilophosaurus. En voilà, die Dilophosaurus is ook dood. Dus ja, nu kan ik te hakken om weer materialen te krijgen. Ja, de raptor heeft ook nog iets in zijn inventaris. Ik ga nu eens zien of hier nog iets anders is dat ik makkelijk kan doden. En wat redelijk wat vlees en zo geeft. Ja, Fiomia, dat kan ik wel doen. Level 10 Fiomia, dat is goed. Voilà. Ik zie jullie terug als ik bij het huisje ben.
Hallo, hier ben ik dan weer. Ik heb ja, nu de vleesjes op het vuur gezet. En ja, een beetje spullen in de mortar en pesto gedaan. Of vijzel en stamper gedaan. Maar wat ik vandaag eigenlijk wil gaan doen is een begin maken om mijn huisje, om mijn huis helemaal van hout te maken. Want dan, ja, dan kun je er al minder dieren dat zomaar beschadigen. En dan is het ook al moeilijker voor spelers om mijn huis kapot te maken. Dus ik heb hier al het houten fundament en de houten muur geleerd. Dus ja, dan ga ik gewoon ja, hout en zo verzamelen om dat te kunnen bouwen. Dus ik zie jullie weer als ik 5 houten muren en 2 houten fundamenten heb. Hallo, hier ben ik dan weer. Ik heb de muren en de fundamenten heb ik gemaakt. Maar ik ben ondertussen ook een level omhoog gegaan. Dus wat ik dan nu ga doen is ja, gewoon bewegingssnelheid erbij doen. En dan kan ik ook nieuwe dingen leren. Dus nu ga ik ook het houten plafond, het houten deurkozijn en de houten deur leren. Maar ik ga nu eerst de houten fundamenten en de houten muren plaatsen. Je zet die gewoon waar uw rieten dingen zijn en dan blijft uw kampvuur en uw vijzel en stamper gewoon staan. Dus dat is wel handig. Nu ga ik nog even de muren zetten. En als jullie de video leuk vinden, dan mogen jullie hem zeker liken. En als jullie meer van dit soort video's willen zien, dan mogen jullie zeker abonneren. Om geen enkele video te kunnen missen. Dan zie ik jullie nu terug als ik de deur en het plafond heb. Hier ben ik dan toch iets vroeger, want ik heb slecht nieuws. Er zat daar een Carno en die Carno heeft mij gekild. Dus ja, dat is niet goed. Dus ik ga nu proberen mijn spullen terug te krijgen. Als ik tenminste nog weet waar ik was doodgegaan. Shit. Nee, die Carno heeft mij weer gezien. Ren. Oké. Oh nee, die Carno zit nog steeds achter mij aan. Oh nee, daar zit ook Spino. Carno, hier is een lekkere Fiomia. Oké, de Carno zit niet meer achter mij aan, dat is goed. Nu gewoon nog langs de Spino lopen. Dan kan ik mijn spullen weer gaan halen. Spinootje, zie mij niet. En ik zie jullie nu weer terug als ik mijn spullen heb gevonden. En hier ben ik dan weer. Ik heb gelukkig mijn spullen kunnen terugvinden. En nu even naar het huisje. En ik kan dat nu al doen. Het dak en zo maken. En de deur. 2 daken. En een deur. Dus weer hetzelfde zoals met de fundamenten en de muren. Je kan dat gewoon zo zetten. Oei, ik heb de houten plafond verkeerd geplaatst. Waar heb ik het dan wel geplaatst? Ah, hier. Op Ark Mobile heb je iets heel handigs. Dat de eerste 20 seconden ongeveer. Als je dan iets gezet hebt en je hebt het fout gezet, kan je dat gewoon weer oppakken. En dan is er niks aan de hand. Voilà, en dan ga ik hier de video afsluiten. Als jullie van de video genoten hebben, geef hem dan een like. En willen jullie meer video's zien, dan mogen jullie zeker abonneren. En dan zeg ik nu tot de volgende video. Dag.